Ja, nee, hoe vind je het? Ja, we zijn nog niet binnen of... Bram, Ja. Bram. Dus allerlei verschillende soorten hendels. Wat dit zijn? Zo, dat is een flinke... Nou, dit is niet de helft van alle types die we maken, maar Nee. dit is een beetje hoe het opgebouwd is. Dus zo krijgen wij zeg maar de materialen, die zijn allemaal, alles komt hier binnen. Ja. Ja. Ik heb er nu nog 60 liggen denk ik. Deze week zouden er weer 50 binnenkomen. Ja, Het joystickje. nou ja, ik heb een gat in mijn dashboard. Ja, dat is wel handig, hè? We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath. Welkom bij een nieuwe vlog. We zijn onderweg. We zitten in Flevoland. Flevoland. En we gaan onderweg naar... Zwifterband. Ja, Hé, dat rijmt. we gaan naar René, Hydronautica. Dan gaan we eens even kijken. Ik heb gisteren de afstandsbediening en de print uit de kast gehaald. Want René die had weer wat nieuws. Dus we gaan kijken of het wat wordt. Nou, op naar Hydronautica. Yes. Nou, we zijn er. Ja, we zijn er. We zijn er. Hydronautica. Goedemiddag, Goedemiddag. alles goed? Veel goed. Voor mij? Nee, die komt niet voor mij. Nou, daar zijn we. Wil je eten? Hallo. Ja, nee, hoe vind je het? Ja, we zijn nog niet binnen of Bram, Ja. Bram. beetje reclame. En ik ook trouwens, hè? Ja, het was zo. René had ze van mij. Super lief van René. Ja. Maar toen zeg je, ach. Geef hem er ook maar één. Ja, weet je, het wordt hem anders niet. Ja. Nou, we hebben leuk gestaan. Oh, leuk koppel zo samen. Ik ben er blij mee. Ik vind het echt leuk. Ja. Hey, René, dankjewel. Ja, graag gedaan. Hoor. En nee, ik heb de afstandsbediening meegenomen. Ja, ik zou eigenlijk niet meer weten waarom je mee moest, maar Ja, jij zei neem alles mee terug. ja, ik Want vergeet dan krijg je het van mij gewoon een nieuwe set of wel. zo. Oh, vind ik ook goed. Even Kom, bij ja. deze. Nou, even kijken. Oh, Wat gingen we doen? ja? Oh ja, ik had wat verschillende hendeltjes. Oh, sorry. Ik ben niet zo Brad Pitterig. Wat had je? Nee, je had allemaal nieuwe spullen, hè? Nou, nieuwe spullen. Ik heb gewoon even wat neergezet wat we maken. Ja. Dus allerlei verschillende soorten hendels. Wat dit zijn? Zo, dat is een flinke... Nou, dit is niet de helft van alle types die we maken, maar Nee. weet je, een zijmontage hendeltje voor op een zeilschip. Dus dan valt het touw, dan kan er niet achter vallen. Dus daar zijn Oh. ook die voor. En ze worden ook heel veel verkocht op elektrische scheepjes. Ja, ik had er een grote klant voor Ja. in Zweden. Ja. Dit is ook weer zeg maar elektrisch. Dus dan is ook alles dicht. Ja, alles is natuurlijk elektrisch, of niet? Ja, nee, maar elektrische aandrijving. Ja? Dus dan Oh. de elektromotoren in de boot. Ja? Dus hier gewoon eigenlijk een standaard hendeltje. Ja? Ik zet ze zo altijd voorgeassembleerd neer, want we maken natuurlijk alles zelf. Maar klanten willen hun eigen naam erop hebben. Oh? Oké. Dus daarom bouw ik ze nooit af. Dan zet ik ze gewoon half neer, Ja. kan ik ze pakken en heb ik niet zo heel veel werk. Dit is bijvoorbeeld ook een speciale, die gaat naar zeegaande katamarans. Maar die dingen zijn helemaal behangen onder de zonnepanelen. Ja? En hier moet alles dubbel uitgevoerd worden, dus dubbele sensoren zeg maar erin. Ja? Dus normaal gesproken heb je, zoals je hier kan zien, één sensor erin. Ja? En dit is voor stuur en bakboord is alles dubbel. Oké. Dus, en dat is eigenlijk gewoon dit is een beetje de standaard. Dit is degene die het meest uitgaat. Dit is een beetje hoe het opgebouwd is. Dus zo krijgen wij zeg maar de materialen, die zijn allemaal, alles komt hier binnen. Ja? Dus gewoon volgens tekening wordt alles gemaakt en gepolijst. Dan komt het hier en dan gaan we hier zitten Lego eigenlijk. En dan zet jij ze in elkaar? En dan zet ik ze in elkaar. Kabeltje eraan, daarna gaan ze op de Ja, testbank. hier de kogeltjes Ja, en de print. printje. Sensortje voor de hoekmeting. Ja? Dus eigenlijk wat jij je gashendel heen en weer beweegt, het enige wat je eigenlijk doet is dit. Dus Ja. meer voor een gashendel heb je eigenlijk niet nodig als dit. Oké. Maar ja, dat vaart wat lastig.
Hé, maar dit zijn die bedieningen voor op de motor, zeg maar, hè? Ja, ligt hier ook op die tafel. Dat Je kunt het eigenlijk een beetje zien. motorbedieningen. Eigenlijk zeg maar de verstelmotoren, komt een stukje duurtrekkabel komt eraan. Ja, Dus dit komt zeg maar op je gas of op je koppeling. ja, brandstofpomp koppeling. Dus Ja. kunnen er 2 in een houdertje. Heb je een staartstuk, dan pakken we eigenlijk deze. Dan zetten we diezelfde, passen we die plaat aan. En dan wordt hij hier opgeschakeld. Ja, dat is voor een buitenboordmotor of Ja, zo. met steundrives. Oké. Dus niet buitenboordmotor, maar steundrives. Ja. En dan zetten we die ertussen. Dus we hebben gewoon eigenlijk de plaat origineel van de fabrikant Mhm. hebben we wat gemodificeerd. En dan past hier ook de originele kabel in, want die duurtrekkabels zijn iets anders. Ja. Hé, maar een vraagje, hè? Want eigenlijk kunnen mensen dat zelf gewoon installeren, hè? Dit kun je zelf, ja. Dan kan je toch gewoon... Ja, het is vastschroeven. Het is vastschroeven, er zit een boekje bij. Ja. Rood, blauw, groen, geel, zwart. En je kan het zelf. Je moet wel een beetje kijk erop hebben, dus je moet wel weten hoe je met de multimeter omgaat. Ja. En dat je even de voeding van de juiste plek afhaalt en niet denkt, ik knip ze gelijk op de accu, dat het maar 24 uur per dag aanstaat. Ja. Maar je kunt het zelf. Als je een beetje verstand hebt, dan kun je het zelf. Mhm. Een beetje verstand, Ja. hiervan. En dan krijg je deze. Dan krijg je ook nog zo'n kast erbij, hè? Ja, eigenlijk ligt dat hier. Dus je- Hendeltje, afstandsbediening, kastje voor de afstandsbediening, kastje voor de motorbediening, Ja. zoomkastje, 2 van die actuatoren, plaatje, een stukje kabel. Zo, dan gaan we snel zo. Ja, meer is het niet. Nee. En een Dus dag werk. eentje voor gas voor en achteruit. Ja. En je bent een dag aan het installeren. Een monteur van ons is een dag ermee bezig. En met een boot kan je natuurlijk nooit zeggen, het is een dag bij jouw schip. Want bij Nee. sommige boten dan laat je een kabel vallen vanaf de stuurstand, dan zit je in de machinekamer. En bij andere schepen dan moet de hele keukens eruit gehaald worden om überhaupt met een kabel naar achter te kunnen. Dus Ja. dat maakt het dan wel lastig. Maar ja, als je een beetje handig bent, kan je dat gewoon zelf. Dit kun je zelf. Maar kan je het ook zelf installeren dat jullie het zelf opstarten of zo? Dat ga ik je daar laten zien. Je moet een aantal dingen moet je programmeren. Nou, er zit een boekje bij. Ja. Dus hoe alles functioneert. Maar eigenlijk, ons hele minuutje, kun je met 3 knoppen kun je daar doorheen. Dus als jij in een minuutje moet om iets aan te passen, dan kun je van je gas, van je koppeling, over de standen van de hendel, wanneer die in moet grijpen, de opbouw van het gas, hoe snel dat moet, of er een piepertje aan of uit moet, hoeveel motoren het zijn, 1 of 2, hoeveel stuurstanden het zijn, 1 of 2. Ik ga er nou heel snel door, maar Ja. ja, bij mij zit het in mijn hoofd, maar dit kun je gewoon allemaal terug in je boekje. En dan kun je bijvoorbeeld, ja, je hebt gas, nou in dit geval zeg ik lineair. Dus lineair houdt in die actuator die je net zag liggen. Mhm. Maar dan kun je ook andere signalen wat die motor nodig heeft. En dan kun je eigenlijk hier zeggen wat je slag maximaal moet zijn. Dus dan kun je dat aanpassen naar korter of langer. En datzelfde doe je voor je stationair toerental. Druk op knopje, adjust, hoog en laag. Dus kun je het ook weer aanpassen. En dan ga je alweer terug. Keerkoppeling is precies hetzelfde, lineair. Ik geef een neutraalstand, ik geef een vooruitstand en ik geef een achteruitstand. Oh kijk, beweegt daar. Ja, die beweegt mee. Oh ja. Maar hier kun je dus ook Maar dat is voor het afstellen van je kabels, zeg maar. van je koppeling, ja. Dus als Ja. jij, alleen dan is het wel grappig dat neutraal, dat begrijpen de meesten. Vooruit willen ze altijd naar het hoogste percentage. Maar vooruit kan ook het laagste percentage zijn. Ja. Maar goed, dat kun je dan, zet je hem gewoon andersom, hè. Dus dan gaat je koppeling de andere kant op. En dan doe je je reverse. Oh. Die laat je weer de andere kant op lopen. Nou, dan heb je... Even kijken. Maar dit is, linkermotor, dit is de rechtermotor. kast die in de machinekamer zit. En dat is de kast die boven zit. Ja, ja. Dit zit over het algemeen boven, dit zit over het algemeen in de Ja. machinekamer. Nou, dan moet je vertellen je neutraalpositie van je gashendel. Dus dat is in dit geval, staat hij hierop. Dus dan zet je hem vast. Je hebt je vooruitpositie, die moet je even vertellen. En je hebt je achteruitpositie, die moet je ook vertellen. En daarna weet je het. En dat moet je dan voor de rechterkant doen. Ja, dat is ook niet zo spannend. Vooruit. Achteruit. En eigenlijk zijn we er nu al. En dit is dan wel een beetje authentiek, hè? Ja, ja.
Dit is eentje van, hoe heet dat, messing. Is ook op klantverzoek zeg maar, wordt dat gemaakt. Maar we kunnen deze bijvoorbeeld ook messing verouderd doen. En Ja. eigenlijk alles wat je in een draaibank kan en gewoon een snijtafel, daar kunnen we een hendel van maken. Dus als mensen zeggen ik wil op een andere hendel hebben, wat meer klassieke hendel, Ja. we kunnen eigenlijk alles maken. En we hebben ook wel die, je kent die Teleflex dingen wel hè? Die grote, die mechanische. Ja. Dus die mensen vonden die hendel mooi, maar willen wel elektronisch. Dan hebben we het binnenwerk van dat ding eruit gehaald en daar een elektronisch binnenwerk ingezet. Dus dan hou je gewoon jezelfde hendel. En dat hebben we ook met die grote telegrafen wel gedaan. Ja. Dus dan hou je wel gewoon in je stuurstand alles authentiek. Maar wel elektronisch. Nou, dit is dan het hele systeem. Het is eigenlijk simpel, hè? Ja, maar je weet hoe het moet wel. Ja. Nou ja, ik zag net even dat je even programmeert, maar dat is zo gebeurd. Ja, maar Het over moet het, wel algemeen, goed zijn, hè? over het algemeen gaat iemand gewoon een boekje lezen. Ja. En dan, en dan die. Als ze mij bellen, dan zijn we er zo door. Ja? En het leuke is, als ik een klant aan de telefoon heb, als hij maar precies doet wat ik vraag, Ja. dan weet ik waar die zit in het menu. Mhm. Maar je hebt dan ook mensen die gaan dan zelf lopen drukken, die gaan vooruitwerken zeg maar. Ja, en dan weet ik ook niet meer waar ze zijn. Dan heb ik dan toch video bellen? Dat is wel het makkelijkste. Dan kan je toch zien wat ze doen. Heb je wel eens geprobeerd, er zijn ook mensen van 75 tot 80 die doen dan in de machinekamer te video bellen. Dan zie ik alleen maar die oude man en dan zie ik dit niet. En dan moeten ze hun telefoon keren en dat gaat ook niet. Ik heb er zelf al moeite mee mijn telefoon te keren. Dus nee, meestal telefoon en als je maar gewoon up, down, enter. En dan zeg ik wel of je daarop moet drukken of daarop moet drukken en dan zijn we er zo. Hé, maar René, jij doet het ook voor binnenvaartschepen, hè? Ja. Dus dit kan ook gewoon op een binnenvaart tanken, zeg maar. Het tanker mag niet. Oh, dat mag niet. Nee. Ik mag droge lading binnenvaart. Ja. Dus containers en dat soort dingen, maar ik mag niet op het tanker. Maar waarom mogen wij geen afstandsbediening in de binnenvaart? De remote control of de... Ja? Dat ik aan dek kan varen? Je mag het van mij, mag je hem hebben. Maar mag het ook? Nee. Nee, hè? Je mag ook niet bij je stuurstand weg officieel, hè. Dus, en met zo'n ding moet je toch naar buiten. Ja, klopt. Dus, nee, maar dat heeft ook geen zin. Nee, maar het is wel leuk natuurlijk. Het is hartstikke leuk. Maar ik bedoel, hoeveel binnenvaartschepen zijn er met een hekschroef? Nou ja, nee, ja, dat klopt. Ja. Ja. En eigenlijk het minimum vereiste wat jij zeg maar, dit is een beetje een dummy, maar het minimum vereiste voor een afstandsbediening, bij een eenmotorenschip is het gewoon boeg en hekschroef. En met één motorenschip vooruit, achteruit in je kop kunnen bewegen, ja, dan zwabbelt Ja. hij nog alle kanten op. Nou ja, dat zeg ik ook. De afstandsbediening heeft pas zin als je ook een hekschroef hebt. Maar bij een tweemotorig natuurlijk niet. Bij een tweemotorig boot Nee, kun je ja, dat op je klopt. motoren kun je Ja. wat doen. Ja. Mijn eigen boot is ook maar gewoon twee motoren en een kopschroef. Mhm. Dus dat werkt ook prima. Ja. Kijk, en hoe meer propellers er aan die boot zitten, hoe makkelijker je alle kanten op kan bewegen natuurlijk. Maar ja, als je één motor hebt, dan wordt het wat moeilijker. Nee, één motor moet je gewoon boeg en hekschroef hebben, Ja. anders heb je aan het hele ding niks. Nee. Nou, en dan had je nog jouw speciale verzoek, zeg maar. Ja, Het joystickje, nou ja, ik heb een gat in mijn dashboard. groot. Ja, ik heb daar een foto van. Ik heb eventueel nog een plaat die eronder Ja. kan. Jij had een speciaal hendeltje. En als ik daar aan draaide, ging die rond of zo. Ook dat. Maar gaat hij nou alleen rond of gaat hij ook met motoren? Doet hij alles? Hier heb je je joystickje. Ja? Als je hem straks in je stuurstand gaat zetten, dan moet je zorgen dat de kabel hier naar de rechterkant eruit gaat. Ja. Als je hem zo doet, gaat je schip een beetje vreemd doen. Ja. Dus je moet hem zo neerzetten en dan kun je hier op de lampjes zien van de afstandsbediening waar wat er aangestuurd gaat worden. Ik heb hem zo ingesteld dat hij dus op 2 motoren staat, boeg en hekschroef. Als ik hem iets anders zou drukken, ik geef hem bijvoorbeeld 1 motor en een kopschroef, dan gaat hij ook andere uitsturingen doen. Maar voor jouw boot moet hij op 2, alles 2. En als je dan vooruit geeft, dan zie je hier ook die ledjes aangaan. Dan gaat hij vooruit. Dan gaat hij beide motoren vooruit zetten. Ja? Dat doet hij met hetzelfde vermogen als wat je ingesteld hebt op je afstandsbediening. Ja, die heb ik heel laag ingesteld. Dus gaat hij ook maar heel langzaam vooruit. Nou ja, heel langzaam, maar ik klap gelijk vooruit. In jouw geval klapt hij gelijk Ja. vooruit. Ja, Misschien dat je hem verder dicht kan draaien, Volgens mij maar- zijn die schroeven van mij zo. Dat is niet normaal. Ja, maar ja, sommige mensen hebben alles groter. Dus, nee, hier kun je het vermogen mee inregelen. Ja? Met die potmetertjes die erboven zitten. Ja?
Dat kan niet bij iedere boot, hoor, want sommige die moeten we versturen via de keerkoppeling. Maar bij mijn eigen systeem kun je alles inregelen. Dus dan heb je gewoon je vooruit en je achteruit. Maak jij een draaifunctie, dan kun je dat zo doen dat hij op je boeg en hek zeg maar gewoon doet, tegengesteld. Ja. Geef je ook zijwaarts, dan Dan gaan ze ook zijwaarts. dan gaat alles zijwaarts. Geef je schuin vooruit, dan doet hij en boeg en hek en motoren. Oké. Zet je hem nou dat hij bijvoorbeeld... Oh, mijn bril is niet goed genoeg. Even kijken wat ik nou doe. Nu staat hij nog steeds. Kijk, nu staat hij bijvoorbeeld op 2 motoren en alleen een kopschroef. Daar heb ik hem iets anders ingesteld. Maar als ik hem nu schuin vooruit doe, dan doet hij je bakbordmotor en je kopschroef. Dus dan drukt hij eigenlijk en de kont van de kant en de kop. Ja. Dus vaart hij schuin uit. Ja. Nou is dat, de ene die heeft natuurlijk een kopschroef met 150 kilo en de andere 75. Dus je kan niet per schip zeggen dat dat helemaal exact schuin uitgaat. Want je stuurt niks proportioneel aan. Je stuurt gewoon aan of uit. Mhm. Dus bij het ene schip reageert hij anders dan bij het andere schip. En het is eigenlijk weer heel simpel. De aansluiting zit al op je printplaat. Stekker erin, joystick erin en je bent klaar. Oké. En bij de oudere printjes, de oudere remote controls kon het ook. Maar dan had je een tussenprintje, dat moest je hier tussen zetten. Ja. En dan sloot je hem daarop aan. Maar het idee was hetzelfde. Ook weer gewoon 1 of 2 motoren en 2 uitgangen. Dus dat was iets anders. Oké. Nou, leuk. Gaan we gewoon testen. Ja. Dan mag je kiezen of je het zwarte ringetje willen van Roesverstalen. Ja, alles RVS, hè? Dus dat is die. En als je zegt, mijn gat is heel groot. Ik wil Ja. er ook een heel groot plaatje kunnen Ja, zetten. deze die komt wel goed uit. Nou, dan krijg je die ook mee. Ja. Dus dit wordt jouw setje. Ik heb er een meter of 7, 8 kabel aan gedaan. Ja, maar het is maar een meter. Nou, dan 2 een meter. meter. Nou, nee. Ja. Het zal zijn 3 meter. Wat jij wil. Je mag Ja, de maar dat kabel maakt eraan niet uit. laten zitten. Die kabel die doe ik gewoon oprollen. Maar je mag ook gewoon, het is gewoon 1 tot en met 5 en groen-geel. Het is allemaal zo makkelijk mogelijk. Ja. Nou, Dus, en dan hebben we we zeg gaan maar, dat gewoon testen. ga het gewoon maar testen. Ik vind dat wel leuk. Want René zei tegen mij, ik verkoop ze niet zoveel. Nee, ik gebruik Maar- hem nooit. Maar ik heb wel schepen gezien dat dat wel heel goed werkt. Jawel, En maar dat het heel fijn werkt. Dus ik heb tegen René gezegd, René, ik wil dat gewoon meenemen. weet je wat het is? En ik wil dat gewoon hebben. Ja, maar, En ik wil dat gewoon testen. ja, nou, doe je ding. De een zweert erbij, die vindt het helemaal geweldig. Ja? En ja, ik gebruik hem nooit. Maar, Omdat ik loop bij mijn stuurstand weg. Ja, en ik neem klopt. mijn afstandsbedieningetje ja, mee. klopt. En dit ding, dan moet ik bij de stuurstand blijven staan. Ja, maar wat ik nu heb... kijk, deze zet ik aan stuurboord en ik heb die andere aan bakboord zitten. Mhm. Maar er zijn 2 hendels. En dit is 1 hendel. Dit is voor iemand die wat minder goed overweg kan met zijn boot. Ja. Ik bedoel, als je vooruit geeft, je laat hem los, het Ja. stopt. Als je draait of achteruit of wat dan ook. Hij doet heel simpel met een sticky wat jij eigenlijk wil. Ja. En als je hem loslaat, ligt alles weer stil. Ja. Het is niet zo dat er een hendel in zijn voor- of achteruit blijft staan of te veel gas kan geven of wat dan ook. Want dat zeg ik, hij doet het met de toeren die je ingesteld hebt op je afstandsbediening. Ja. Maar deze past eigenlijk bij iedereen. Iedereen die een remote control van mij heeft, Ja. daar past hij op. En voor de kijkers, wat voor prijs hangt daar aan? Ongeveer? Ligt eraan of je aardig bent of niet. Nee, weet je wat het is? Ja, als je heel aardig bent, krijg je een jas erbij. Ja, maar nee. Kijk, is het een oudere remote control, heb ik dit printje nodig. Ja, klopt. Is het een nieuwe, dan kan die zo ingestoken worden. Ja. Dus Dat is een zeg beetje maar tussen de prijstechnisch. 1000 en de 2000, laat ik dan zo zeggen. Oké, om het uit te breiden. Om het uit te breiden. Ja. Maar ik denk toch wel dat ik denk wel dat, Nou ja. dat aanslaat. Ja, we gaan het zien. Als jij de Ja. mensen blij kan maken ermee. Want hoeveel heb je er liggen? Een stuk of 30. Oh, nou dan moet je ze dadelijk bij gaan maken. Is dat zo? Het is zo klaar. Nee, maar weet je, ze zijn ook zo weer bijbesteld. Maar Ja. dit is één deel wat we niet zelf maken. Ik heb dit op een die staat trouwens in mijn vlog, op een Zeelander. Die had ook een dingetje. En toen was ik bij jou en toen zag ik hem ook. Ik zeg, nee, die wil ik ook. Oh ja, maar er zijn klanten die zijn er helemaal gelukkig mee. Die willen niet anders. Nee. En En dan heb ik toevallig een gat in mijn dashboard, dus komt het mooi uit. nou, iedereen blij. Ja. En dan hebben we daar nog. Ja. Ja, maar dat is even het hok uit en het hok in. Dit is eigenlijk zeg maar, die afstandsbediening is gewoon hetgeen wat we het meeste doen. Ja.
Ik heb er nu nog 60 liggen, denk ik. Deze week zouden er weer 50 binnenkomen. En dan daarna moet er nog een partijtje binnenkomen. Maar dit loopt achter elkaar door. Dan hebben we in Nederland doen we eigenlijk alles als gewoon met Hydronautica. Ja. En dan ook Hydronautica gegraveerd op de... Oh, hier is een verkeerd keycord aan, er staat bootcontroller op. In het buitenland alles als een bootcontroller. Dus Ja. dan heeft hij een iets ander keycord. En in Nederland gewoon alles als Hydronautica. Maar ik heb ook werven. Die hebben hun eigen naam hierin staan. Ja, dat kan ook. Als je bijvoorbeeld voor Linzen neemt, die heeft zijn eigen naam erin. Maar van tevoren moet ik ze even opladen. Ja. Hier gaan die lampjes branden. Ja, dus ze zijn ze aan het laden. En als een klant hem pakt, zeg maar, en je pakt hem er vanaf, dan geeft hij op een gegeven moment een lampje, hoe vol die zit. Dus bij Active gaat hij groen branden. Ja. Het houdt in dat hij vol is. Oké. Vol genoeg is. En hoe rooier dat lampje wordt, hoe minder batterij dat je erin hebt zitten. Ja, Je mag hem altijd op de lader houden. Want hij bepaalt zelf wel of hij gaat laden, ja of nee. Nou, je kan ze ook ophangen, zag ik. Ja. Er zit gewoon een magneetje in. Ik heb hem gewoon aan de muur hangen. Ja, je kan hem Dat rechtop valt er ook zetten. niet uit. Nee. Maar het is gewoon een magnetische houder. Ja. Ja, ze zijn wel mooier geworden, vind ik. De kleuren. Ja. Vroeger hadden die dikke, weet je wel. Deze, ja, die heb ik ook nog eentje liggen. Die ronde, die moest ik dan met een batterijtje. met de inbussleutel moest ik hem bij elkaar halen. En dat batterijtje erin. Hier heb jij de allereerste. Ja. Dit is nog een hele dikke ook hoor. Ja. Maar deze is denk ik 21 jaar oud. Ja, die van mij was wat smaller. Maar doe je Ja, het al zo lang? 2005 zijn we gestart. Oké. En toen eerst was het bedrijf nog van Thiago Jurgens. Ja. En toen ben ik daar ook voor gaan... Ik ben er in 2006 voor gaan werken. Ja. En toen was er eigenlijk nog geen omzet. En in 2011 heb ik alles van hem overgenomen. Dus ik doe het inmiddels ook al 20 jaar. Heb ik alleen een vraagje voor mezelf, hè? Ja. Want je bent ook bezig met nieuwe software, Ja, dat die op zijn plek blijft liggen. ja die uitbreiding zit al op je print. Ja. En het punt is even dat het bedrijf die dat voor mij deed, de softwareontwikkeling, die ging ter ziele. Dus, Oké. ja, dus dat moet even wachten nog. Ja. Maar het komt wel. Het is iets wat er zeker aankomt. Ja. Dat vind ik wel interessant. Nou, als we die klaar hebben, kom je gewoon weer. Ja, nee. Dan weet je het op je boot te hebben. Ja, tuurlijk. Ik wil alles hebben Ja, wat hier legt. Nee, weet je, het is... Hier zie ik ook allemaal oude rommel liggen. ja, dat is allemaal oud spul. Allemaal oude... Ja, maar het is voor mij wel makkelijk. Kijk, dit is een hendel die heel veel voorkomt. En als klanten zeg maar een remote control op die boot erbij willen zetten, dus op voor mij een vreemd systeem, dan kun je dat hier aankoppelen. En eigenlijk wat je doet is, van deze hendel pak je dan eigenlijk de onderkant. En dan is het potmetertje wat ik net ook liet zien, is in dit geval is nummertje 5, 6 en 7, daar steek je een draadje bij. En dan kun je deze hendel ook gewoon op je afstandsbediening zetten. Oké. En dat is bij sommige hendels is dat heel makkelijk om te doen. Ja, toen ik begon met varen had ik deze, die daarboven ligt. Nou dit is Ja. eentje, dat is wat ik zei. Dat is nog zo'n oude. Dit ding, zeg maar, dan trekken wij het binnenwerk eruit. Ja. En daar komt dan helemaal een elektronisch binnenwerk in te zitten. Dus je als houdt- mensen deze willen houden, zeg Ja. maar, kan jij ze gewoon ombouwen? Ja, dan komt er een nieuw binnenwerkje in. Ja. En dan werkt hij nog exact hetzelfde, gewoon met dezelfde klikken en dezelfde dingen. Alleen elektrisch. Alleen is hij dan elektrisch. En dat kan ook, zeg maar. Ook zeg maar deze, Ja. daar hebben we er ook gewoon een aantal van gedaan. Trekken we ook het hele binnenwerk eruit. Ja. En dan bouwen we een ander binnenwerk Komt erin. gewoon een potmeter in. Ja, een halsensor heet dat tegenwoordig. Oké. Hè? Een potmeter doen we eigenlijk niet meer. Nou, sorry. En dan komt gewoon die erin. Ja. Apart, joh. Makkelijk, hè? Ja. Dus, maar dat is eigenlijk een beetje hetgeen wat we doen. En ja, wat ik al zei, we maken alles zelf. Ja. Ik heb toeleveranciers die gaan ook al, zeg maar, 20 jaar mee. En ja, dat gaat goed. Ja. Dus Ja. Nou ja, mensen kunnen ze ook gewoon bij mij bestellen dan, hè? voor mij wel, hoor. Het maakt me niet uit Hè? wat mensen bestellen. Of bij jou of bij mij. Ja, Ik zal even de link van de website eronder zetten. die van jou. Ja? Ja, Dan zet ik gewoon een linkje naar jou toe, of naar mij toe. ja hoor, voor mij mag alles. Je mag ze ook bij Brammetje bestellen. Brammetje, bij jou bestellen? Kan dat? Ja. Kan dat, Bram? Nee, ja. Nou. Ja, want je doet ze zelf helemaal allemaal bouwen dan, hè? Allemaal Alles bouwen we zelf. Hier ook een hele
Dus onderdelen. alle componentjes, Ja. dat... Dus je draagt de hele dag een beetje te legoen. ik zit de hele dag een beetje te leeg houden. Ja, meestal doe ik het 's avonds of in het weekend. Ja? Ja, ik sla het eerst zeg maar zo, zoals het daar staat. Dus ik maak ze half klaar. Ja? En dan uiteindelijk, dan drukken we de kabel erin. En als de kabel erin zit, maken we het verder af. Ja. Kijk, en die speciale die erboven staan, dat is die met die dubbele sensoren, zeg maar. Deze. Nee, één hoger. Ja, dat is een verpakking. Ja, dat is een verpakking, maar hier stond de echte. Kijk, dit is voor een, Ja, dat is wel een mooie trouwens dit. ja, maar dit is voor een Duits bedrijf. Dat is wel mooi groot. Dit is van EPT is dit. En die, de ene keer zit wel zijn plaatje erop en de andere keer niet. Maar deze voor een Duits bedrijf, dat zegt dus met die dubbele sensoren. En hier doe ik niks aan. Ja, ze worden gemaakt, daar in elkaar gezet. Ja. Maar dat komt ook omdat ze zeg maar gesynchroniseerd moeten worden. Ja. Dus dat doet die jongen daar al gelijk al. Maar die hendel van mij die ik heb, die synchroniseert ook. Maar ik heb de linker en de rechter synchroniseer ik. Oh. Dat hij als hij hem problemen zou hebben, dat kunnen ze op de andere kant overgaan. Maar die moet exact hetzelfde staan als wat er al in zit. Oké. Dus, maar dat zijn deze. Dus er staan er een stuk of 7, 8 van in voorraad. En meestal bestellen ze die per 10. Mhm. Maar dan hebben ze morgen nodig. Dus dan kun je in ieder geval alvast een aantal versturen. Ja. En dat is het leuke. We hebben over het algemeen heel veel in voorraad. Dus als iemand zeg maar 50 of 60 schepen zou moeten doen, dan heb ik het liggen. Ja. Niet dat dat voorkomt hoor. Het meeste wat voorkomt is 12, Nee, 13 stuks. ik heb er eentje liggen, dat vind ik wel zat. Ja, ik kan me voorstellen. Je moet ook schoonmaken. Hè? Nee, maar we kunnen, dat was in de coronatijd ook wel leuk. Dan kreeg ik gewoon concurrenten die hier gingen kopen. Omdat ze zelf geen spullen meer uit Amerika of Italië konden krijgen. Nee. En ook daar hou je weer klant aan over. Ik vind deze wel heel apart, voor die zeilboot. Ja. Waterdicht. Ja, Ja. deze is ook waterdicht. Hè? En eigenlijk, als je zeg maar deze hendel, hier zit natuurlijk zo'n plaatje in. Maar als zo'n hendel naar buiten moet, dan kitten we hem ook af. Ja. Dus dan wordt hij rondom ingekit. Nou, mooi. Nou, dan ga ik thuis hobbyen. Ga jij maar hobbyen thuis. Ga ik het allemaal weer in elkaar Oh, bouwen. we hadden die nog niet gehad trouwens. Wat heb je nog niet gehad? Deze. Dit is alleen even een ding. Wat is dat dan? Ehm, Oké. hij is incompleet zoals hij hier ligt, maar dat heeft een reden. Dit is een bedraden remote control. Dus je duwt hier een stekker achterin. En die gaat ergens in je schip. Hallo. Hey Ja. Bart. Die gaat ergens in je schip. En wat hierop zit is dan ook weer boeg en hekschroef. Een draaiknop voor je roer. En ook zeg maar het gas geven en het kunnen koppelen. Hier zitten dan 2 magneetvoeten onder. Dus je kan hem naast je op het dek neerzetten. Ja. En dan kun je buiten varen. En waarom is deze zo half bakken? Omdat sommige, want je moet een follow-up besturing erbij hebben. Sommige follow-ups, daar zit een linkersensor in. En die werkt dan zeg maar tussen de 2 en de 4 volt. En andere zit weer een rechtersensor in. En die werkt dan bijvoorbeeld tussen de 1,6 en de 3,9 volt. Dus dan geef ik eerst deze mee. Ja. En dan kunnen ze hem zo zetten dat het roer recht staat. Ja. En dan degene die naar de klant toe gaat, kan ik de sensor die erachter zit programmeren. Dat het wel overheen komt dat zijn wieletje, dat de nulstand is. En dat als je naar links moet, naar links gaat en naar rechts gaat, naar rechts gaat. Want als je een verkeerde sensor hebt, je zet hem naar links en je roer gaat naar rechts, dat is ook een beetje verwarrend. Maar dit is ook voor motorboten dan? Dit is gewoon voor motorboten, ja. Dus maar dan heb je wel een kabel achter je aan hangen. Nou, achter je aan hangen, er zit een grote machinestekker aan. Ja. Dus als jij voor een zitje op je schip hebt of wat dan ook, dan kun je hem gewoon naast je neerleggen. En dan zit er 1,5 meter of 2 meter kabel aan. Je kan tot 10 meter kabel kun je krijgen. Ik heb deze een aantal keren verkocht op duwboten. Dat als ze zeg maar een Ja. lading hebben die boven het stuurhuis uitsteekt, Dan gaan ze op het dak zitten. gaan ze op het dak Ja, zitten. ja. En Klopt. daar pakken ze deze voor. Ja. Maar dan is hij wel gewoon zoals hij hoort te zijn. En dit is gewoon een ding die wordt steeds ergens heen gestuurd. En zet hem even zoals jij hem hebben wil. Apart. Dus, maar is ook een leuk ding. Ja. Nog meer vergeten? Nee, ja, ik zie dat ik hier... Ik ben nog... Deze heeft in... je had in Florida die storm. Ja. 2 jaar geleden of zo. Ja. En deze heeft helemaal onder water gelegen. Die boot ging eerst van een superjacht. Het was op een tender.
En die stond op de kant, geloof ik, die tender. Maar die is gewoon met die storm daar, met die orkaan die zo over Florida trok, is hij helemaal onder water geweest. Dus die moest ik nog altijd even een keer nakijken. Dat ben ik ook vergeten nog. Nee hoor, die moet volgende week even of zo. Oh, die moeten weer terug. Die moeten we terug, ja. Dit is eentje van een jet. Dus die heeft wat andere, die heeft niet de klikjes, zeg maar. Maar die moeten we even een keer... Oké. Ik denk dat ik hem al een nieuwe gestuurd heb en zegt, stuur mij die oude maar, dan maak ik hem weer in orde. Want dat is juist het leuke. Als je bij ons zeg maar een gashendel hebt. Ik heb er hier een liggen. Die is, ik denk 20 jaar oud. Ja, die ken ik nog wel. Die had ik ook. Dit zijn de eerste. Ja, die had ik op die andere zitten. Nou, als er een hoeksensortje kapot is, of de sticker is, weet ik veel, wat er ook aan kapot is. We kunnen alles repareren. Ja. Dus als zo'n hoeksensor kapot is, dan kost het zeg maar €175. Dan krijg je gewoon je eigen hendel weer gewoon helemaal vernieuwd. Bij de meeste collega's, ik heb hem gewoon in de vuilnisbak doen, moet je een nieuwe hendel kopen. Ja. En dat is het leuke van dit. Nou, dat was toen bij mij ook het geval. Oh, dat kan, dat weet ik niet. Die oude, je kon hem niet repareren, die Nee. oude van mij. Nee, Dus kreeg klopt, die ik van jou een ZF. nieuwe. Ja. Ja. Deze kun je gewoon repareren. Hey René, dankjewel. Ik ga terug naar Dort. Ga ik hobbyen. En dan ja, zal ik je nog wel bellen hoe het werkt. Ja, ik ben heel benieuwd wat Of je dat ervan ik het- vindt. Of dat ik het, Ik ben heel benieuwd wat jij ervan vindt. Nou ja, ik ben ook benieuwd. Maar ik ga het wel testen, zeg maar, een Ja, beetje ja. open water, hè? Ja, nee, doe je ding. Nee, maar je kan, doe je ding. Je kan hem overal testen. Maar dat zeg ik gebruik hem bij mijn eigen schip, ik gebruik hem nooit. En er zijn er Nee. die vinden het geweldig. Nou ja, ik heb een gaatje over, dus... Dat moet gevuld worden. Kom, we gaan een peukje doen. Hey, laters. Hoi, hoi. Nou, ik ben weer thuis. We gaan beginnen met de inbouw van René zijn spullen. Ik heb hier een plaatje. Ik heb hier de knop. De draden van de knop moeten aan de rechterkant komen. Dus zo. Ik heb deze even uitgeboord. Ik ben even M4 boutjes, moertjes deze halen. En ik heb hier draad in getapt, zodat deze hierin vastkomen. Want anders zit ik aan de onderkant van mijn dashboard. Dat zal ik even laten zien. Hier heb ik een gat. En daar moet hij in komen. Maar als ik hier zo, kijk, zo erin zet, dan moet ik aan de onderkant moertjes erop zetten als ik M3 gebruik. Dus ik heb deze getapt. Die kan ik dan... Oh. Nou, gelukkig heb ik er nog meer. Ik heb er nog een paar gelukkig. Die andere kom ik wel weer tegen. Maar dan kan ik hem hier netjes opzetten. Dus dan ga ik deze even vastlijmen. Ik gebruik eigenlijk altijd Polymax. Dat is gewoon het beste. Je moet wel opletten welke je neemt. Dit is afdichten, vullen en afwerken. En dit is lijmen, monteren en afdichten. Dus deze moet ik hebben. Het voordeel van deze kit is dat het binnen 2 uur droog is. Natuurlijk wel gelijk op de goede plek. En recht. Nou, plaatje zit erop. Even lekker laten drogen. Ja. Weet er een paar uur langer als dat hij weer los gaat. Maar goed, ik ben nu al mijn gat kwijt. Ik ben niet mijn gat kwijt, maar ik ben het gat kwijt. En ja, even afwachten. Dus dan gaan we even verder met de print. Ja, deze. Die ga ik hier even terugzetten. Nou, de print zit er op zijn plek. En nu kijken of ik alle draadjes op de goede plekje kan prutsen. Nou, mooi. Dan zit ik weer in elkaar. En hier zou dadelijk de joystick op moeten. Kijk, en ja, ik moet deze stekker losmaken. Maar nee, die zijn nummertje 1 is 1, 2 is 2. Maar als ik het blokje omdraai, is het net andersom. Dus weet je wat ik doe?
Want ik moet de kabel toch inkorten. Als ik hem nou gewoon zo afknip. Dan moet ik dadelijk wel opnieuw strippen. Maar dan weet ik wel precies waar nummertje 1, 2, 3 en 4 zitten. Slim hè? Nou, dan kan die iedereen. Nou, hij zit aangesloten. Zit erin. In de kabelgoot. En hierachter ook in de kabelgoten. Want ja, als je iets bijtrekt moet je het wel netjes doen. En dan moet het niet provisorisch. Nou, dan ga ik even testen. Even kijken hoe of wat. Nou kan ik dat hier niet zo heel goed laten zien. Maar ik kan wel zeggen wat hij doet, zeg maar. Dus ik ga dus even het knopje draaien. En kijken wat de kop en de kom doen. Oh. Die gaan tegenover elkaar. Deze. Ja, dat werkt ook. Nou, allebei bakboord. Ja, werkt ook. Nou, allebei het stuurboord. Dat werkt ook. Leuk. Wel leuk. En dan, ja, de rest moet ik even testen als ik ergens op mijn plas ben. Ik moet er even uit. Zo. Ja, het is hier weer een zootje, maar goed. Maakt niet uit, dat ruim ik straks wel even op. Nou, er zit hier een knopje. En ik wist niet waar het knopje voor was, dus ik heb René even gebeld. En die wilde niet zeggen waar het knopje voor was. Maar goed, ja, ik weet het. Het is namelijk zo, als ik nu draai hieraan, dan gaat de boeg en de hekschroef, die gaat draaien. Dus dan gaat het schip rond. Als ik hem in zijn vooruit zet, dan gaat hij in zijn vooruit, het schip. Als ik hem schuin zet, gaat het schip schuin, zo. Schuin die kant gaat hij zo, schuin achteruit gaat hij zo. Dus dan gebruikt hij ook de motoren. Maar als ik het knopje nou ingedrukt hou en ik ga draaien, zo, dan gaat hij op de motoren draaien. Omdat ik natuurlijk twee motoren heb. Dus knopje ingedrukt houden en draaien. En hou je hem vast. En dan draait hij op de twee motoren. In plaats van op de boeg en de hekschroef. Ja, dat is wel goed bedacht van hem. Goed, hij zit er goed in. Maar het werkt. Ja, ik moet het even onder het varen ervaren. Maar ik denk dat dat wel een hele goede toevoeging is voor mij. Want normaal moet ik met één hand deze allebei tegelijk doen. Deze. Dan moet ik allebei tegelijk die kant op doen. En dan gaat hij dwars. Nu hoef ik daar maar één kant op te doen. Normaal als ik rond ga, dan doe ik dit. Of dit. Leg aan welke kant. Maar dan moet je ze wel vasthouden. Nu hoef je alleen maar aan het knopje te draaien. Ja, dat is wel handiger. En je kunt natuurlijk gewoon vooruit. En je kan even achteruit. En het is makkelijk even dwars. Ja. Ik vind het een hele aanvulling voor mijn stuurpiloot inrichting. Een lang woord. Maar ik ben er heel blij mee. Ten eerste ben ik het gat hier kwijt, dus netjes afgewerkt. Maar daarbuiten heb ik er iets bij gekregen van Hydronautica. Dat het een toevoeging is waar ik echt wat aan heb.
En René zei, nou, ik verkoop die dingen niet zoveel. En ik zei, nou, ik wil hem wel hebben. Dus ik heb hem meegenomen om te testen. En dat ga ik laten weten aan Hydronautica. En aan jullie natuurlijk. Maar ik denk dat het een perfecte aanvulling is voor het manoeuvreren. Wil je hem bestellen? Ga even naar Hydronautica, naar www.hydronautica. Ik zal de link er even onder zetten. En neem even contact op met René. Het kan namelijk, als jij al wat hebt van Hydronautica, kan je het makkelijk aansluiten. Als je een hele verouderde hebt, komt er extra print bij, wat René uitgelegd heeft. Maar anders is het peanuts en kan je gewoon zelf installeren. Er hoeft geen monteur bij te komen. Dus het is heel makkelijk. Ik heb het zelf ondervonden en ik wil het ook zelf altijd proberen. Dus prima te doen. Nou, vond je deze video leuk? Geef een duimpje. Abonneer. Doe even petje af. En tot de volgende keer. Doei! Oh, we can go by land.